Newmont Suriname is vanaf gisteren officieel een mijn die het beste connectie heeft in Zuid-Amerika. Het telecommunicatiebedrijf Suriname Telesur heeft gisteren officieel het glasvezelnetwerk voor de Newmont site gelanceerd. Volgens Janice Asraf, manager corporate communications van Telesur, is het bedrijf 10 maanden bezig geweest om op verzoek van Newmont hun internetfaciliteit te vergroten. Merkwaardig is dat het glasvezelnetwerk alleen bestemd is voor de Newmont site. De rest van het district Marowijne wordt door standaard data gefaciliteerd, zegt Asraf. Telesur heeft 80 kilometer aan glasvezelkabel getrokken vanuit Mungo naar de Newmont Mijn op Marian. Hiervoor heeft de EBS 210 concrete palen geplaatst langs de route waarin we de glasvezelkabel gehangen hebben. En dat hebben we in 10 maanden gedaan, zonder noemenswaardige ongelukken. En dat is natuurlijk een heel belangrijke statistics om door te geven, samen met de partners, UCC en dergelijke, dat het alles helemaal conform de veiligheidsregels is geschied. Hiermee tonen we aan dat we kunnen voorzien in de behoeften van de bedrijven, al is het in het binnenland. Dus ja, we staan open. Zodra er een bedrijf is of een instantie die behoefte heeft aan telecomdiensten, we zijn altijd bereid om te kijken wat we voor ze kunnen uitwerken. Volgens Newmont General Manager Wilfried Visser moest het bedrijf upgraden om mee te kunnen gaan met de uitbreiding van het mijnbouwbedrijf. Toen de constructie van de mijn ruim 20 jaar geleden begon, was Visser er verbaasd over hoe goed en stabiel het internet was. Telesur is daarom vanaf het begin een belangrijke partner geweest van het bedrijf. Het helpt ons om een heel concreet voorbeeld. Als wij in onze maintenance afdeling een planning proberen te runnen, is er een bepaalde bandbreedte nodig om het aantal assets wat we tegelijkertijd kunnen plannen en te kunnen uploaden. We konden op een gegeven moment niet meer dan 50 assets tegelijkertijd voor plannen. Dat was simpelweg te weinig. En dat lossen we hiermee op. Dus ik wil ook een dank uitspreken naar Telesur, EBS, de contractors die hier onderdeel van zijn geweest. Naar bovenal het Marian Technology Team en het Corporate Technology Team die hier dit mogelijk hebben gemaakt. Want zonder jullie was dit niet mogelijk geweest. En ik zou zeggen, dankzij jullie kunnen we zeggen, Marian, welkom in de 21ste eeuw. Op het terrein van de Marian Mijn heeft Telesur ook een 200 meter hoge mast staan. Het was de eerste en hoogste mast van het Caribisch gebied. De weg is nu open voor andere bedrijven in het gebied die net als Newmont ook hun netwerk wensen uit te breiden, zegt Asraf.